had je gedacht? De kast zit voor het eerst op nummer 1 in de Frieske top 100. Maar hadden nummer een nieuwe dag wisten ze de harkers van Omroep Friesland uit Sjoegien. Gitarist Peter van de Ploeg van de Westereen is Stieren Tankber. We zijn eigenlijk nog nooit op een steen, wel in de Frieske top 40. Maar nog nooit op een, landelijk ook net, want daar staan we op 12 natuurlijk, toen in 90. Maar dit weer heel leuk. Het is echt fantastisch. De mensen die het op u stemt hebben. Maar wie ben een Frieske band en ja, dat jouwt zo'n mooi gevoel eigenlijk. En dit is dus basis. Friesland is gewoon, daar keren we altijd weer om. Nee, daar weer om, zeg ik maar. In 1997 is het nummer van een kast uit Kaam. Op dat stuit verloren door een soort van de band. Ja, dat was heel hectisch, want toen werden er een enorm grote platen van ons verkocht. Het is, ik moet even graven, want het is een hele tijd terug natuurlijk. Ja, toen kregen we een enorm grote optredens van Limburg tot aan Friesland. En we waren elke dag eigenlijk bezet. Dus dat was een prachtig mooie tijd. Zonder zin, jou met die hand, jou met die hand, als du het door mijn mind. Hier is mijn hand. Hoe belangrijk is de kast voor jou? Heel belangrijk, want ja, het is een heel groot gedeelte van mijn leven geweest. En ja, met de jongens op het podium staan is gewoon fantastisch.